was de tijd toch vroeger goed. Wie de noeles was in zwang. Werk was tot toen in overvloed. Bekende geen dwang. En kwamen zoveel van zijn werk. Den sting de oeles kloor. Ze oogde al uit eine pot. Dat veel. Nou, we zijn er tussen de confetti snier. Dit is geen echte snier dit er nog veld. En de snier die komt af van mei half een nieuwe grote wagenbouwersgroep in onze tegenste opdracht. Ja, voor de eerste keer mee dit jaar. Ja. Met een grote wagen. En ik moet zeggen, het ziet er prachtig verzorgd uit. Ja. Tegelen breed uit en als we dan dadelijk naar onze burgervader kijken, boven op de wagen, dan zie je dat de twee joekels van Breinholden in de hang heeft. Links en rechts met knutjes vol en links en rechts op de wagen gebouwen in Tegelen wordt uitgebreid weer. En voor op de wagen kennen we zien wat Tegelen allemaal naar uitbreidt. We zien een stukje van het kasteel, de wegwiezer de weg, de wies naar het Maasveld, naar de Kerkstraat en wie zelfs al naar de Jokershaande op het Venlose gemeentehuistijd. Zo weet denken ze dat Tegelen gaat uitbreiden. En het is natuurlijk fijn dat er dit jaar weer een nieuwe groep grote wagenbouwers in onze opdracht met uit. Want die kriegen het niet kaart, hè? Die kriegen het zeker niet kaart. En het is heel veel lol om met zoiets bezig te zien. Heel veel plezier. Ja. Mario is net op tijd op kant gegaan, daar komen ze hier met de burgervader bovenop de wagen. Achter de wagen nog enkele vrolijke bouwvakkers van mei half. En allemaal de Breinholden in denk. En flink breien. En Tegelen is wel zo klein, wie willen ze daar nog goed van breien? Nou, misschien dat ze dan een paar keer de huurten ingaan. Ja, dat zullen we straks ook nog zien, denk ik. Juist. Wij hangen de bierzoet, groep nummer 16. Nou, en aan de stellages die ze bezig dragen, daar hangen allerlei pupjes, van Roger Rabbits tot knien tot eepjes. Van alles erop en eraan. En nou, dat moet kennen. Op deze leeftijd nog het bierzoet hangen. Dat huurt gewoon bij de vasteloven. Van nummer 16, daarachteraan. Dat moet kennen ons elders zien op de lappen, maar wij zullen er ook echt niet mee kappen. Met andere woorden, ze gewoon ook door. Ja. De mensen denken de hele tijd de deelnemers aan de optocht dat wij de camera zien. Ze laten ons van alles zien, maar we kunnen het echt niet laten zien. Dat moet toch onze cameraman doen. Op dit moment, een stuntje kunt wel lekker door. Het is heel dreigaflieftijd, hè? Ja. En zoals we al een keer gezegd hebben, Chateau Holtmulen, dat komt nog wel een keer dukker terug in onze opdracht. Dat zien we hier ook bij. Voor ons was het wennen, maar dat moet kennen. De groep gaat hij bijeen. Ze zien de vleermuizen die moeten wennen aan de verbouwing van het kasteel de Holtmulen naar het Chateau Hotel. En daarom zien ze nu hoe het kasteel gevlogen en vliegen wat zenuwachtig hier in de opdracht rond. Niet ganz goed gebeeld hebben we dit keer voor het poortgebouw van het kasteel gekozen. Het poortgebouw wat ook netjes opgeknapt is en het echte kasteel, daar hebben ze iets tegenaan gezet. Daar zullen we toch maar even bij haaien. Zo krijgen ze dus dat de paashazen en de kuikens nu al met een paasei hier in de opdracht meedoen. Ja, en als je niet met dit warme weer, dan komen die eieren dadelijk gewoon goed. Yes. Ik wou zeggen, hoop alleen niet dat ze die eieren nog 6 weken bewaren of dat ze gaan opeten. Nee, want het is niet echt meer te eten. In de groep met wagen die ons heel bekend voorkomen. Ja, ik denk het ook wel. Dit is namelijk de medewerkers van de slot, die lopen dit jaar voor de allereerste keer mee. Ze hebben de afgelopen 2 weken hebben ze nog een liedje opgenomen met dank aan Marij Verhagen en Thijs Sturm. De Hilversumse omroepen die mogen op de vod, als ze dat zo kennen. Maar alleen maar slot in de lok.
het motto wat we daar nog goed gebeeld zien achter op hun wagen. Verder delen ze de tekst uit van hun liedje. Dus als je de komende dagen nog een keer bij de slot huurt, dan kan je allemaal meezingen. De muzikale klanken van Joekskapel de Piep. Ook altijd heel waardevol in onze Tegelse Vasteloven. Ze komen op verschillende bals. En overal zorgt met hun muziek voor de juiste Vastelovens stemming. Met achterop de tekst, wie zoer ongeschikt. Juist. En hoe zal dat mee te maken Ik zie hebben? dat de camera Mario dat dan nog even in beeld kan brengen. Alhoewel het al heel vlot gaat met de wagen. Ja, er is ook net nog een flits van wie zoer ongeschikt. De eerste leegpunten in het Maasveld. Een grote groep die voor de 6e keer meedoen met een gemiddelde leeftijd van 6 tot 50 jaar. En achter de lampenkepjes, energielamp, zuinige lamp, leeslamp. We kunnen volgens mij een grote schijnwerper dit seizoen nog weer een voetbalveld zou kunnen plaatsen. Juist, en aangezien ik toch aan het Maasveld kan wonen, zit er misschien alvast een leuk lampje tussen. Hè? Nou, zeker tegen hoe zo. Ja, daarom. Ik heb er nog een nodig voor op het bureau en einde voor in de tuin. Maar we hebben een echt brandende kerst binnenin staan, zie je dat? Ja, maar een energielamp is natuurlijk wel handig in de tuin, denk ik. Goeie spanning, ja. Allemaal stoppen aan de wagen. De eerste Tegelse ballonnencollector. Dat is natuurlijk een leuke manier. Juist. Het ligt een beetje op windenergie, zoals al die ballonnen op een gegeven moment kapot maakt. Dan heeft het natuurlijk geloof met een en ander. We kregen ook te maken met een ingevoegd nummer. De man heeft 20A gekregen en dat heeft te maken met de eerste autotelefoon van Rozenburger vader, burgemeester Visser. En je ziet hem door heel druk bellen. Zo we eens willen weten wat hij allemaal aan het bespreken is en het regelen is over ons Tegelen. Daar zien we de prinsenwagen van Vastelovensgezelschap, de Beerpiep. Dit jaar onder aanvoering van prins Ed de Eerste en zijn adjudanten Ton en Jan. Ook de Beerpiep, zeer waardevol voor onze Tegelse Vasteloven. Ze hebben allerlei activiteiten, waaronder de uitreiking van de pannenkletser ieder jaar. En de bovenopstijten prins Ed de Eerste met zijn adjudanten Ton en Jan. De dames van de Beerpiepkade, ik heb er gisteren nog een stukje over kunnen lezen in het Zondagsblad. Dan gaan we over naar de kunstenaars. Een kleine groep en die doen niet de eerste keer, nee, die doen maar eens voor de 14e keer mee. En kijk eens naar die schilderieën. Ik zie door de Mona Lisa lopen, Picasso, Van Gogh, nou, noem maar op. Piet Mondriaan, allemaal bekende schilderieën werden uitgebeeld door deze ware kunstenaars. En ze zien er zo prachtig goed, ze eigenlijk aan de moer moeten kunnen hangen, of niet? Vooral die Mona Lisa met een nieuwe glimlach erop. Juist. Ik denk dat ze misschien iets duurder in de onderhoud zien dan een echte schilderie, maar het brengt wel natuurlijk wat sfeer mee. Ik ben zo krank via de hong. En dat tot zoveelste jaren achter elkaar, want ze zien er werkelijk weer perfect doet. En achter het boerenjoekskapel het jeugdbroedpaard. En dat zijn Ruud en Kizzy. We worden gisteren op de radio al even gezegd, kijk eens naar het verschil. Kizzy in de kop groter dan Ruud, maar wat hebben ze een lol, wat hebben ze een plezier. Jeugdbroedpaard van de Hei. en dan de koets met het boerenbroedspaar van dit jaar, Laura Simons en Huub Beelt en Urgetuige Leni Gubbelt en Lei Timmermans. Afgelopen zaterdag zien ze door de Oelersprint in een onecht verbonden, die dus weer een geweldige boerenbroelen op de hei.
Nou, de dames die dus net niet in beeld zijn geweest, die hier allemaal met een blauw-witte paraplu en ze hebben nog stemmen genoeg, want ze blijven aan het zingen. En zeker een nummer wat we de komende vastelavond nog veel zullen huren en tegelen. En dan laten de winnende slager dit jaar van het vastelavondsliedjesconcours. Dit moet kennen, dit jaar bouwen we weer Genne. Juist. Want we trekken wel een kleine wagen. Ja. Sperkerstap heeft jarenlang met gedaan, met een grote wagen en als een opdracht. Dit jaar, door omstandigheden, is het er niet gelukt om met een wagen te komen hebben. Nou, dat weet ik niet. Dat kan van alles natuurlijk zien. Er gaat er natuurlijk ook een hoop tijd in zitten en er kan wel eens een keer in zitten dat wat mensen weiniger tijd hebben. Maar ik moet zeggen, ze blijven voor de opdracht waaien. Je ziet dat ze hebben prachtige kloonspakken aan. En toch met een wagen. Alleen een paar muurtjes kleiner uitgevallen. Juist. Het bloedclub toch gewoon niet gewoon kan. Dat zal en er moet gebouwd worden. Juist. Ze hebben dit jaar allemaal met een eigen rammeleer bezig. Met hun symbool erbovenop. Een spaarkastap. Dat moet kennen, wij zien ook eens de blikvanger. Nou, Tom de Vries, we zetten nog meer op. Toen een kater. Mogen we jongens, dit komt de blikvangers. Schitterend. Nou, die zit nog een keer tussen gekropen, denk ik. Nou, dan komen ze dan wel aan, de blikvangers. Dan zullen heel wat blikjes gelegd moeten worden om al die pakjes zo vol te hangen. En het rammelt onlangs, volgens mij zit er nog overal geen in. Ik kan zeggen, zien wat ze veel moeite moest doen om aan de opdracht mee te kunnen doen. Ja, zomer zal beginnen. Ja, exercitie, oefenen. En dan moet toch denken aan Nikkel en Nelen. Gewoon zoals opdracht door. Nummer 29 komt eraan. Wij zien een stel echte zakkenwassers. Dat slijt natuurlijk niet op bos. Nee. Dat slijt op maar de ze hebben daar komen ze net in beeld. We hebben nummer 29 het grote wasmachine. Daarachter een aantal plastic tuiten. Die werden gewassen in het wasmachine. Letterlijk uitgebeeld. De Belventse knie die komen ook naar Tegelen toe. Ik denk dat het te maken heeft met de overlast van de knieën op het voetbalveld bij Welveldia. En dat ze die in Belveld liever kwijt als riek zijn. En dat ze die door maar allemaal naar Tegelen verwensen. Maar er werden maatregelen genomen, want kijk eens vuur op de wagen. Daar zit een jager met een goed geweer. Sneeuwwitje en de 11 dwergen, dat moet kennen. Vastelavondsgezelschap een zooitje ongeregeld, maar wie ze er nou bij lopen, zeker gaan een zooitje ongeregeld. Maar kijk eens wie ze het uitgebeeld hebben. Op hun kleine bolderwagen een flesje up en een flesje bier en dat mixen ze lekker door elkaar en ze hebben hun eigen sneeuwwitje. En zelf allemaal als 7 dwergen er ongeveer. En hebben we niet allemaal zo geleerd om zo te beginnen met ons eerste glaasje bier. Eerst beginnen met wat mengen en daarna wees er alleen nog maar een lekker bier over. Het jumpje, hè? Juist. Daar achteraan een unicum in de Tegerse opdracht. De grootste groep die er ooit heeft met gedaan. Opdrachtvereniging altijd dezelfde, doen dit jaar voor de eerste keer mee. Ze kwamen zich altijd tegen tijdens de vastelavond. Overal in de zalen, in de cafés, overal zogen ze dezelfde mensen. Toen hebben ze gezegd, dan gooien we de knommel bijeen. Dan gaan we ook met allemaal dezelfde en allemaal hetzelfde mee in onze opdracht. Ze zien nog allemaal hetzelfde, hè? Hoeveel meter stof zal heen overheen nou, zitten? Heel veel. Ik zou de rekening die naar de ouders gestuurd wordt voor de stof niet keer willen zien. Ja. Ik denk ook maar dat de gemeente de subsidie naar de ouders in stand moet haaien. En dat moet verhogen. Yes. En ik weet dat de burgemeester
de afgelopen zaterdag mij is gewoon met het Oeles trio naar de grote wagens te gaan kijken. Dus het heeft zeker gezien wat voor meute, wat voor energie dat er nodig is om een grote wagen te maken. En ik denk ook dat het dan ook begrip wat er voor energie nodig is om zo'n groep gestalte te geven. Ja, want de kosten van de kleier zien meestal nog hoger als het bouwen van de wagen zelf. Dus een stukje subsidie mag er best bij zijn. En ze zitten hier prachtig goed. En dan kunnen we aan nummer 33, oftewel 3 keer 11, het jubileumjaar van de JSS. Niet dat ze al voor de 33e keer meedoen, maar ze bestaan 3 keer 11 jaar. We hebben terug een grote reunie gehad van alle JSS-prinsen. En nu bovenop de wagen prins Roy de eerste met zijn adjudanten. En ook zij leveren belangrijk werk in onze Tegelse vastelavond. Zij zorgen ervoor dat de jeugd een paar gezellige avonden bezorgd wordt. Daar komen ze heen. Komen ze nu in beeld. Volgens mij met een doeie erom het Joekskapellenbeleid van de Oeles. Goh, executie wordt er al geroken. Dan gaat de rijden naar de guillotine. En dan valt het beel, kopdraaf, wegwezen, afweuren en allemaal. En dat wordt allemaal gebracht door Joekskapel Sokkerpegen. En ze willen ermee zeggen dat de Joekskapellen in Tegelen nog zeer zeker springlevend zijn. En nou 34A, kom, 34. Een veke en een hekske, samen op een stekske, dat moet kennen. De vastelavond zorgt voor verbroedering, daarom een veke en een hekske, samen op een stekske. Schitterend, die gezichtjes van die kinderen, blij, vrolijk en zo het ook in de vastelavondsoptocht. Jongkliert is nog jarenlang meegetrokken. En dan krijgen we een volgende jubilaris, namelijk de Zoezers. Met het eerste confetti-kanon ook, hè? Juist. Zij staan al 11 jaar te kijken in het Narrenrijk. Een vriendengroep die sinds 1982 meedoen aan onze Tegelse optocht. Ze begonnen met een kleine wagen en een grote groep en vanaf 1983 trekken ze mee met een grote wagen. Zoezen, dat kennen we in Tegelen. Dat wil zeggen, overal doorheen gaan, lekker en doorheen zoezen. En zo doen ze dat ook in onze optocht. En daarvan is ook hun naam de Zoezers. Ja, en het shape wat ze hebben gebouwd, dat is het narrenshape. Ook wel een beetje het thema van elke vastelavond. Allemaal lekker zot, allemaal lekker gek doen. Als een stelletje narren door het leven gaan. En achter de wagen de narren zelf. In dit jubileumjaar van u hebben ze ook een soort gedichtboekje uitgebracht. Daar hebben ze van ieder jaar beschreven wat voor resultaat dat ze behaald hebben, wie de wagen eruit zo. Het zag er heel mooi verzorgd uit. Ik heb het mogen inkijken. Verder hadden ze op een zeer ludieke manier de uitslag van de optocht erin bewerkt door een grafiek iedere keer neer te zetten. En daarbij gaven het aantal klassen weer aan wat ze gehaald hadden. Trommel en fluiterkorps, stijl 61. Dat moet kennen, het in Belveld al gekend. Dus pronken ook weer met Angermans sferen. Ja, Dat heeft ermee te maken dat in 1987 bij de Belhamers in Belveld al het motto dat moet kennen bestond.
Daar hebben ze weer gespeeld, dus die hebben gezegd, toen goed, ook dit jaar weer goed. Pronken met Angermansveren, boven hun kop allemaal prachtige pauwveren, schitterende kostuums. Ja, en ze doen voor de 13e keer mee, dus heb je met Sarah bij je. Is dat in de vastelof? Is niet dat Sarah ziet dat ze voor de 13e keer meeduikt? Nee. De dames zeggen natuurlijk nooit hun ware leeftijd. En daarom hebben ze gewoon maar ingevuld Sarah. Ondertussen trekt voorbij. Ja, de ezel van Pipo heeft het ook niet meer te trekken, want voor de kloonswagen van Pipo de Kloon, wij kennen hem niet van vroeger, een moderne tractor met andere weer. Het ezeltje is naar die pensioen toe, maar de wagen van Pipo duidt het nog altijd. Vastelovensclub kan het verrekken, zo noemen ze zich. Daar lopen ze in beeld, Joeks Kapel, de keerteleers. En als hij de ganse optocht met dat kleine op zijn nek moet lopen en spelen, dan weet ik zeker dat hij dadelijk weggaat. Maar de kleine heeft ervan genoten. Een stukje ja, achter de en muziek dan van de keteleers, dan kunnen we het gerechtshof, de hoege hieren in de wagen, het bestuur. En gisteravond op een spectaculaire wijze de nieuwe Vorst Lucifer bekendgemaakt. En komende dinsdag, daar zal er op Steel ook weer een ketelgericht plaatsvinden. En we hebben in de kranten al kunnen vernemen dat er weer recht weer gesproken wat krom is morgen in Steel. Het gerucht heet rond en een zeer bekende, sommigen zelfs zeggen al beroemde tegelsen, morgen ook voor het gerecht moet voorzien. Maar dat gaan we natuurlijk allemaal zien als we morgen naar Steel gaan. En dan zien we de ketel al heel hel blazen, de eerste klaar voor morgen. Die zegt van, geef degene die fout zien maar vast aan mij. Maar onze aandacht gaat hier in een optocht goed door de nieuwe Vorst Lucifer. Ik zei het net al, gisteravond bekendgemaakt, de nieuwe Vorst Lucifer. De eerste keer dat het allemaal boete plaats heeft gevonden met een schitterend vuurwerk, Bengaals vuur, knetteren, gillende keukenmeiden, vuur, rook en vuur. En door Oud kwam te voorzien Erik Aers. Binnen is het toen ontmaskerd, is het toen bekendgemaakt en deze tijd bovenin de ketel. Een uniek stukje volkscultuur in onze vasteloven, de Steiler Duvels. En we kijken nog even naar de ketel die morgen de hoofdrol heeft in het ketelgericht. Ja, dan een groep waarvan ik vind dat het het ontzettend leuk hebben aangepakt. Te lang geskiet, nu zien we een skelet, oftewel een skelet. En kijk eens naar de constructies die ze allemaal gemaakt hebben van die PVC-piepen. Helemaal verbonden met de skis, de erm, zelfs tot boven de kop uit torenen deze creaties, de skeletten van de skiers. De carnavalsvereniging, de Bulkes. Yes, en daar moest er maar op komen. Het is natuurlijk weer lang denkwerk gekost om op zo'n idee te komen. Misschien ook wel nog wat nieuwige pilsjes erbij, maar het resultaat dat moet je werkelijk zien. Ja, dan komen natuurlijk ook de beste ideeën, hè. Dingen stuk maken lekker. Het loopt dan allemaal gaat soepeler. Ja, en dit loopt zeker soepel. Kijk, die piepen is allemaal bewegen. Ik kan ze echt spreken van een ellepiep nu, hè. Een tegels volkslied, dat moet kennen. Spaarkas, dat krijg je. Het komt toevallig uit dat we hier staan bij het VVV-kantoor, want wij beste mensen, vorig jaar had het VVV-kantoor in Tegelen een wedstrijd uitgeschreven voor een niet tegels volkslied.
daar zien ze helaas niet goed gekomen. Maar Sparkasse Krijtje Vink dat het waar moet kennen. Als grote groep lopen ze voor eure wagen. Begeleid de wagen zelf in plaats van laten. Want de wagen is barstens volgestouwd met allerlei instrumenten. Hoe dat die tegels de volkslied opgevuld moeten kunnen proberen. We zijn door direct achter de tractor een grote bas aankomen. Terwijl nu de meetjes nog net even in beeld zien. Daar kun je hier de grote bas. Achter de bas een dikke trom. Ja, kijk zelf, wat zit er nog meer op? Saxofoon, truiten, violen, nou, noem maar op. Alles is vertegenwoordigd. En dan die vrolijke gezichtjes allemaal, hè? Juist, de kan zal zeggen, de instrumenten zien er klaar voor. En bovenop staat de dirigent. Die is alvast aan het oefenen voor een niet-tegels volkslied. Sparkas, het getje. Ja, de Oelen zou eens moeten weten hoeveel mensen ze een idee gegeven hebben met hun kapelke. Ja, de cameramensen hebben het volgens mij net gemist. Voor de muziek Oetlup een kerkje met een heel klein kapelke. Links onder in beeld, maar het nog net te zien. En nu een beeldclub. Wereldkampioen dat moet kennen, dat is Harmony Sint-Cecilia. En dan nu, beste mensen, in onze Tegelse optocht een uniek feit. Ja. Voor de 44e keer trekt mij. Tevens ook voor de laatste keer. Jan, ik hoop dat de wagen nu even stopt. Dan gaat Jan van der Hooyen. Vragen of de koets wil stoppen. Beste Jan, 44 keer en de laatste keer. De loopt nu voor de laatste keer door de Tegelse straten. Dat niet een beetje pijn? Ja, dat weet ik nog niet, joh. Ja, dat ligt aan wie ik ben. En waar je weer met een ijzer komen, ja. De bus er nog over aan denken. Ja. Fijn, want zo'n mensen in onze Tegelse optocht, die kunnen we eigenlijk niet missen. Ja, dat is zo. Ik weet wie de optocht is en dat is altijd goed. Dat moet iedereen aan mee doen. Ja. Geniet er nog van. De mensen, ze weten allemaal, dat is voor de 44e keer met thuis. Ja. Vierjurige van 40 jaar, Joekskapel doen bijeen. Wij zijn jurig, maar een heleboel vraagtekens erbij. Wij hebben geen vies. Dat ze zijn er wel chic uitgedost uit. Op hebben ze een mooi hutje met allemaal kerstjes erop, of een hutje, het is eigenlijk een taart. En misschien dat die kerstjes nog een keer aangestoken werden en dan mogen we ze vanavond allemaal uitblazen. Wij zijn jurig, maar hij geen vies. Ook een babyprins moet kennen. Het nate heukske. We hebben een tegel en een jeugdprins. We hebben een grote oudensprins en Zeevingen en een babyprins moet ook kennen. En kijk eens wie enthousiast dat hij is. Daar moet ik voor 20 jaar terugkomen. Daarachteraan met de gele paraplu's, slumkieken. Slumkieken is dit jaar het motto. Slumkieken in de bank, uit de bank. Dat heeft ermee te maken dat ze jarenlang een locatie hadden bij de sportbar. En je weet beste mensen, de sportbar die is helaas de afgelopen jaar afgebrand. En daar zoten ze dan. Ze hadden geen lokaal. Ze hebben zich toen wat bedacht en ze zien toen naar een ander echt Tegels café gegaan, namelijk naar de pannenshop. Ja, we hebben gezien wie moeilijk het voor deze bouwers is om echt een grote wagen te kunnen maken, want dat was gans in stukken en dan moet de boetepas in eigen zat te worden en je ziet hoeveel draaiende deilen dat erop zitten. Het was toen allemaal echt meet- en paswerk en ook voor uw geld hadden we maar een grotere locatie, dan kosten we echt nog beter en nog mooier bouwen. Uit van de sportbar naar de pannenshop. En achterop hebben ze dan een pannenshop gebouwd. Ze hebben het model gekozen zoals je misschien wel eens gezien hebt in de buurt van het Geloer Kapelke. En wat ze net al zei, Leon,
eigenlijk moesten we eens een keer met de camera naartoe gaan om mensen te laten zien wie er gebouwd wordt, onder welke omstandigheden en wat voor moeite en werk het allemaal kost. En hoeveel plezier dat men er toch in heeft. Ook zeker. Maar of ze toen nog flessen bier hadden, dat weet ik niet. Nou, we weten. Misschien dat ze er toen nog niet bier nemen, maar ik kan me niet voorstellen dat de halbewoners niet wisten wie ze bepaalde Lekkere drankjes juist, te maken. wie ze iets moest laten gisten en als ze er dan van dronk, dan had ze er nog een hoop plezier van. Ze zeggen van zichzelf dat ze altijd meedoen bij activiteiten waar er vuurlol is. En je kan dan nu zien dat ze ook vuurlol hebben tijdens de optocht. En op de wagen een gelukkig uitgedoofde vuurspuwende vulkaan. Allemaal oerbeelden met kneuk links en rechts, moest ik eens kijken. En achter deze wagen hebben we weer gelijk een echt optochtjubileum. De heer, ja de camera ziet het op dit moment niet, maar de heer Sjaak Smetsers, ja nu zien we in beeld, dit doet nu voor de 11e keer mee. Samen met zijn zoon dit doet en voor de 4e keer met hem mee. 2 lange sterthaas, dat moet kennen. Maar dan kregen ze nog wat aangeboden door. Wat niks aan de mandarijn met erbij. Kennenwagen, den dragen, dat moet niet kennen. Dat is het vasteloop toneelvereniging. Zet door, ik heb het misschien uit de kranten begrepen. Wagen hoe ze toneelspelen voor op de straat ophaaien, hoe ze er spullen mee vervoeren. Dat is verdwenen en zij vragen zich af, mensen, hoe is onze wagen toch gebleven? Kennenwagen, dat moet dragen, dat moet toch niet kennen. Wij zorgen er voor ons. En ze volgen dus in deze optocht aandacht voor het feit dat de wagen dus weg is. Ze hebben zoals gezien maar een hele kleine wagen nou, daar kan ze natuurlijk niet veel mee doen. Nou, ze komen binnenkort langs de deuren met Juist. podeert, hè? Als ze de tuin nog opgehuurd moest hebben. Op 12 maart en op 13 maart, dan komen ze langs met de postgronk. En met die postgronk willen ze dan gewoon zorgen dat ze een nieuwe wagen kunnen kopen en dat ze dan weer toneelspel op de wagen van de grond krijgen. Wie lopen in de gaten, ook dat moet kennen. Een grote ster zie ik even bij komen waar alle dames inlopen. En zelf lopen ze in een zilverkleurig blinkende ster. De gatenster zullen we maar zeggen. Het leuke van deze groep is, ze zien met z'n 7e als we even goed tellen. Maar eigenlijk zien ze met z'n 8e. Maar één van de dames die loopt langs de route mee en die is de verzorgster. En zij verzorgt dan met drinken en eten vanaf de kant. Het zogenoemde natje en broodje. Juist. Nou, dan komt meer lawaai aan, als we zelf overheer kunnen komen. Juist. Dus ik wacht even. Dit zijn de lapswens. En zij zeggen dat moet kennen. Terug naar school of verder gokken. Het gaat zich erom. In Tegelen, Zeevingen. De ene keer hebben we het tekort en dan hebben we weer heel veel over. 186.000 hadden we tekort en toen hadden we ineens inderdaad 2 miljoen over. En de achterkant, daar zit je de burgervader, daar hebben we wel lekker gezien vandaag. En dit zit dan een grote gokkast te trekken, alsof de politiek hier in Tegelen inderdaad een soort gokkastspel is. We rekenen met geld van de belastingbetaler, dat moet geen gokspel zien. En we zien nu net de burgemeester achter op de rug. Dit is zo'n 11,5 meter hoog. En geloof me dat dit ook passen en meten kost om die op de wagen te krijgen en te zorgen dat ook alles stevig zit. Zo komt de aap uit de mouw, dat moet kennen. Een trio wat voor de 16e keer meeduidt. En als je goed kijkt, zie je allemaal kleine aapjes uit de mouw komen. Daar staan komt Europa 1, dat moet kennen. Carnavalsclub, het Holstruitje. Ze doen alweer voor de 21e keer mee. Dus ook al bijna niet meer de mensen in onze Tegelse optocht.
voor thema gaat dit jaar over Europa 93. Je weet, de grenzen zijn open en dat laten ze ook zien ook. Ja, en wat zien we allemaal? De dame uit Denemarken die daar bij het water zit, de Eiffeltoren, de Hollandse windmeulen, de Schijventoren van Pisa, de Tower Bridge in Engeland, flessen Moselwien, slaagbuim en achterop einde met een kraantje, manneke, pies. Ja, zo te zien is het echt water, helaas geen beer. Nee, want dat zou te veel gaan schuimen, hè? Juist. Ook een extra nummer in onze optocht, 54A. Die huren nu al lang te stoeten, terwijl we eerst nog even kijken naar het hulstruitje. Want de wagen die moet natuurlijk ook genoeg bewonderd worden. Direct achter deze wagen, joh. Misschien hebben we nog net een beeld kunnen krijgen. Nee, we kregen nummer in beeld, ik zal even zeggen wat spoelbeelden. Weer, we komen niet aan de bak. Ze hadden een bak weer op een ijzeren pool neergezet en zo kosten ze dus niet aan de bak komen. Gewoon gelijk verder. Met de kopluiper. En we hebben dus straks even gevraagd wie zullen ze het uitbeelden. Maar op deze mogelijkheden hebben wij helemaal niet bij stilgestaan. Stijgterreinen in een stallage. En door ongeveer twee levensechte cup moet hij echt met zijn voet op een lopen is. Een echte kopluiper dus. Het is toch ongelooflijk wie die ieder jaar weer met zo'n idee aan onze optocht meedoen. Het is echt geweldig. We kennen ze misschien nog wel van het Striegiezer waar ze een aantal jaar geleden mee deden. Maasveld. Wonen aan of in het water. De wakkere makkers. Ja, prachtig gelegen aan de oever van de Maas. Maar wat doen we met het Maasveld als het hoog water wordt? Ja, je ziet, we kunnen er poolwoningen van maken, maar dan hebben we er een vuurtoren bij nodig. En ze zijn op een slim idee gekomen om dan ook maar een walvis te laten zwemmen. Als een soort Zuidoosterverbinding, vice versa, Maasveld, Tegelen Centraal. En ze weten ook al wie ze die in het Maasveld, in den hoes, moest kleien. Ze gaan namelijk allemaal als duikers. Ook de wakkere makkers, die doen al voor de 20ste keer mee. Er zit ook een joekskapel, ze treden gemiddeld 25 keer per jaar in binnen- en buitenland op. En sinds een aantal jaren, en daarom is de groep ook zo lekker groeit, doen ook de vrouwen en de kinderen mee. En jong hier is uitgedaan. Een van de mensen die bij de wakkermakkers huurt, die heeft een tweetal zoons, die zijn ook gek van de optocht. Zich gaan er gelijk achteraan met vastelovend in de oerentijd. Zien Bas en Sjoerd Rosel die met twee vriendjes zich in de dinosaurus gebouwd hebben. Ja, dan komen er weer twee van die knettergekken aan. Ja, wie aaier, wie gekker. Einde 50 jaar, ze doen voor de 23e keer mee. Ze komen helemaal niet door tegelen. Maar ze zijn dit keer op een modern vervoermiddel, de zogenaamde trikes. Ja, dit is nog geen echt een trike, maar het heeft veerrijtjes volgens mij. Maar ze zien wel in Tegelen geboren. Wij hadden kasteel de Holtmulen liever zo gezien de Knommeleers. Château Holtmulen een sprookjeskasteel had moeten weren. Nou, ik denk dat de meeste mensen zich toch een beetje steuren aan wat er tegenaan gebouwd is. Het kasteel op zich is groot, maar de meningen over de aanbouw, die zien gewoon zo verschillend. Ja. Lange Jan van de Efteling heeft de kop tussen de kneen zitten. Het snoephuisje van de heks van Hans en Grietje. En zo had ons kasteel dan in uw ogen de uit moeten komen te zien. En wie het allemaal echt goed kunt te zien, dat zullen we dan over een aantal weken gaan zien als er misschien de open dag is. Ja, de Natenhoog. En zij zullen er in de toekomst dan zeker voor gaan zorgen dat er vastelovensmuziek is bij de prins. En dat er niet nog helden uitgeweken hoeft te weren. Het heeft de gemoederen toch danig bezig gaan in Oostekelen. Dat er geen Tegerse joekskapel was op het Prinsenwal. Misschien dat de Oedes dan dit jaar weer een keer in aanmerking kan komen voor de Erelambiek. Dit jaar de blunder van het jaar, zullen we wel zeggen. Nummer 60, dat moet kennen. Eens even kijken. Dat zijn de zalige geesten, de nummer 60A. En de achteraan komt FC Oranje met dat moet kennen
dat moet passen. Ja, en ik kon gewoon even, gasverhaal aan vast. juist, daar gewoon even weer tussen deze mensen in staan. Ze zijn met staan. een lobby bezig, dat proberen ze het een en ander geregeld te krijgen. Die mensen willen namelijk dat er einde uit hun gezelschap de volgend jaar de prins gaat weren. Nou, of ze er wat tegenover bestaan, of ze er geld voor weren, weet ik niet. Maar ze zien wel met meer pogingen begos. En dit jaar Ja, hebben dat ze wordt het een en ander puzzel een tour metgenomen. gespreid. En ik Op stond de hier midden grond. op de straat omdat ze Lekker in het met zonk op iets dit aparts moment. bezig zien. Dan gaan we dadelijk even proberen met om een er van een over van die praten. mensen voor de En dan gaan we microfoon eerst te krijgen. kijken wat voor een puzzel dat ze gemaakt hebben. Wat is er namelijk aan de hand met FC Oranje? Volgend jaar bestaan ze 25 jaar en ze doen 15 jaar mee aan de optocht. Daarom hebben ze grootste plannen. En voor die grootste plannen heb ik Ja, iemand die grote van puzzel deur op nodig. Namelijk, ze willen het volgend jaar de Oelesprins leveren. En daarvoor had ik dan een keer even Hans Scheurs bij mij. Geef Hans een kans. Voor ze wint, Hans volgend jaar prins. En Hans, du wilt dus, zoals ik gehoord heb, volgend jaar Oelesprins weren. Nee, die jongen willen dat. Die jongen willen dat. Wat hebben die jongen? Veel jongen. En wat hebben die jongen, want dat is natuurlijk de brandende vraag als Oelesprins wilt weren. Wat hebben die jongen ervoor over? Wat die er voor over hebben, joh. Ik denk alles. Oké. Ik denk alles voor over. Oké, bedankt. Ja, en nou FC Oranje Hermenie Eendracht. Ook dat moet kennen, de aan de pasloop, de rijdag in de pas. De prinsen en de adjudanten die hebben allemaal iets met de buurt aan de pas te maken en die hebben besloten om mee te doen. En ze lopen gezellig met het Oeles trio in de pas. Dus in een echte Oelespas. Het komt dat dus de jeugdprins bij u uit de buurt komt, net zoals de adjudant Heite Stroten die bij het grote Oeles trio huurt. Vrolijke gouden Oelessen, zo lopen ze aan ons voorbij. Uit de schaduw van het VVV-kantoor komt nu de wagen van het jeugdprinsen trio van de Oeles. Jeugdprins Maurice Bouba met zijn adjudanten Frank Vrijen en Roel Hesselmans. Ze zien alle drie lid van de hockeyclub die dit jaar in tegen 60 jaar bestaat. Dus als je kunt zien hoe ik boven in zijn slag, daar heeft jeugdprins Maurice daar heel veel zin in om er een schone jeugdvastelavond heen tegen van te maken. En als je dan kijkt naar de jeugdprins, dan weet ze bijna, Leon, wie laat het is. Ja, het is bijna tijd, tot slot zullen we maar zeggen. Juist. Tot slot in de optocht de wagen van de prins van de Oeles, Theoline en zijn adjudanten. Boven op een Mississippi boot, daar staat het dan. Het voetstuk van onze optocht. En in de Gouden Oeles, daar staat de Vos met een van de dames van de Oelesgarde. We zien een gedeelte van de Rood van 11.
Ja, terwijl langzaam maar zeker de grote vastelovensstoet van Tegelen van het jaar 1993 op de grote straat verder van ons wegtrekt, is het tijd voor ons om te zeggen, we maken er een einde aan, we gaan sluiten. En ik moet zeggen Theo, ik vind dat we het er goed vanavond hebben gebracht, dat het allemaal prima verlopen is. En niet alleen wij, ook een compliment aan alle deelnemers aan de optocht. Want Ja, het was en aan een, het weer hierboven, want we hebben het toch grotendeels druk weten te halen. want het was een prachtig verzorgde optocht. Veel mooie groepen, veel mooie wagens. Beste mensen, van ons nog vastelovend samen en wie is de volgende keer? Tot de volgende jaar.